Welkom hier, jeder einer. Ik wens jeder einer dat ik kon van de toehoorse met een gelopenheid. Excuse me. Ik wens dat we kunnen op zo'n wijze horen dat het werkelijk wordt hier wat door gereed zal worden toe ons. Ik beleef dat in mijn leven en ik stel me zo ver dat u beleeft dat in die leven ook zo staat. Dat manchmal dan is er wat en ik hier vielleicht wel mijn vrouw me wat zeggen en ik weet al alles wat hij zeggen wil. Ik geloof, ik weet al alles wat hij zeggen wil. Zo ik hoor je niet meer. En zij reed en dan eenmaal dan reed ik maar, en dan eenmaal dan wordt we trans am zeg maar, vielleicht zeggen, even te grote mensen zeggen, nu hoor je me, ik ga die wat te zeggen, nu wacht je mal een beetje. En dan, oké, dan word ik bij eenmaal aan, oh ja, die wil me, maar heb ik dat zeggen, wat ik dacht wat hij me zeggen wil. En dan is dat goed, want ik ben eenmaal weet genoeg, afpakken, weet genoeg gelaten worden, dat ik dat actually kan horen wat hij te zeggen heeft. Ik vrees me van jou voor deze gelegenheid. Want mij ook zelfs, ik wens, ik kan uiterstig zijn in dat God wordt van jou te ons reden. Van jou 's morgens, als ik rijd me ook altijd voor deze boodschap naar wieder, dan kreeg ik een verlangen en ik kreeg dat beeld een beetje zo in zijn, dat wanneer Jezus voor hier van jou komen prediken, en er staat dat ik word, wat moet hij ons verbrengen? Of course, dat is niet zo dat ik me meest vergelijken moet gaan met Jezus. Maar ik wens me hij dat. En ik wens me dat hij wordt graag zo vrij en zo drie streden als hij te jaren tijd dus hij beëerd wordt. We hebben van ons tekst uit Matthäus het 12e kapitel. En dat wordt niet in Evangelia zondagsmorgens, kerkdienst. Dat wordt op een grote verzameling. En dit thema wat we van jou hebben, is een thema wat me, als ik hier omvangt te studeren, dan denk ik me zo, nou, hebben we hier niet kort van je predigt? En zo, ik zie dat manchmal zo, dan ga ik nog maar terug. Wat hebben we al je predigt in de laatste jaren? Wat is, ik kan een man zijn waar het even vergeten wordt, dan word ik vielleicht de boodschap brengen, waar ik ben 3 maanden terug of hetzelfde thema. Maar ik kijk nou en ik zeg, ik wist niet dat ik dit jemals gepredigd had hier en de Plautdeutsche boodschap. En zo, dat thema vangt een beetje dessen aan. En een stukje terug, dan zat ik in mijn arbeid en dan ringt mijn phone, midden dag. Wat ik kan zeggen, je wil je denken is, en dan op een andere eng is een vreemde man. Ik had hem eenmaal getroffen, maar in werkelijkheid kan ik dit man niet. En die man, die rood. Dit is een grote man en die rood op Jan eng phone. En ik wil meest aan dat hij heeft dat even something ganz aan die Jesaja schwoor. En hij zei, Ronald, ik zit hier im truck. Ik weet niet hoe hij weet, maar ik zit hier im truck. En dit zijn niet krachten weer wat hij zei, maar ongeveer zo. En mij kwelt dem innerlijke geest, because ik heb angst dat ik ga multijane-tijd dem Heiligen Geest gelasten. Is er irgend help voor mij? En ik kan zo met allemaal van je reden. Ik kan later nog meer met je reden. Nu al waren een stuk niet. Zo van jou is dat thema on dat thema. Dit is de vrouw, dit is hoe eenmaal een mens schijnbaar non-kent. Ik wil niet zeggen dat meest allemaal, maar manchmal komen we aan deze vrouw non. En zo dat thema van jou, dat namelijk deze was. Wat meint jij in den Heiligen Geest lasteren? Zo, dat neem ik uit Matthäus het 12e kapitel. En wanneer je de Bijbel met hebt, we willen van jou een stukje tijd spenden in Matthäus het 12e kapitel. En de 31ste vers is aan dem vers wat ik denk, en dat zegt het. Door wij en zei ik junt, de mensen wat alle sind, laat me nog helemaal aanvangen. Door wij en zei ik junt, de mensen wat alle sind in lastering vergeeft worden, aber de lastering jij in den Heiligen Geest wat niet vergeeft worden. Stel die voor, en zonder leeuw te zijn en die leven wordt er immer hier gaat nu wat begonnen, du hast geen vergeving voor.
Ich habe uns mal einen Moment nehmen, was wird so was dort sein? Like, wo werden wir noch länger leben? Für was muss leben? You know, der Sinn von der Ewigkeit ist ganz was. Wenn du so denkst, dass du wirst nur in der Lehre, wo du ab immer was hast, was Gott nicht vergeben wird, das meint so viel wie sind verloren. Nicht? Weil wir hier mal in Matthäus 12. Kapitel mein Gebet ist, dass Gott wird von dir zu uns reden und uns über Dinge eine Klarheit geben, auch über Dinge in Verlangen oder in Besorgnis geben, so es soll sein. Aber wir haben Matthäus 12. Kapitel für uns da. Und so werden wir mal lesen, fangen wir an bei dem 22. Vers. Das ist Jesus, ich glaube, wir in Kapernaum, so es gewöhnlich wird, als er wird, dann brachte die Menschen die Kranken noch an. Und hier ist es wahr so. Hier sind ein Schafmenschen tot, ich weiß nicht wie viel, aber wir haben hier von den Pharisäern, wir haben hier von den anderen, und so hier wird in der Zeit undercover sein. Wahrscheinlich some Regierungsmänner, und so hier ist eine Gelegenheit, oder Jesus merkt hier eine Gelegenheit. Aber wenn wir mal besonders auf achten, was geht hier an? Der 22. Vers, dann brachte die Menschen einen blinden, stammen Mann zu Jesus, der von einem bösen Geist besessen wird, und er heilt ihn, dass der Mensch reden und sein kann. So das Mensch, der wird besessen mit einem Geist, was am blind und stumm merken tut, und das sagt bloß, dass Jesus heilt ihn. Wir wissen nicht von, was er tut, schiedet ihm an, das ist alles, was wir wissen, ist, der heilt ihn bloß. Eigentlich, was wir weiter dann ist, dass es wird klar, dass der Geist verloren hat. Wenn der Mensch, der kann reden, der kann sein. So, das wird vor allem besiegt, nicht ein fröhlicher Ding. Alle Mann wisst, nu ist was geworden. Das Mensch, sein, so ist die Bibel dort nennt, sein Geist, ist was. Das ist frei. Und dann fängt das an, einen Konflikt zu geben. 23. Vers, und die Menschen verwunderten sich und in Seden, kann das op laatst den David zien zijn zijn? Eine gute Frau. Ist das op laatst der Heiland, was wir leren, was das Alte Testament von geschrieben hat? 24. Aber, und hier fängt nu an, was wir mit der klar weten, wenn wir denken, was ist eine Lasterung? Hier fängt eine Lasterung an. Und das ist in diesem Kontakt, wo Jesus von diesem Sinn redet. Aber, aus der 45. Vers, aus den Pharisäern, dort Hirten sehen die. Dort ist bloß durch Beelzebub, den bovensten Satan, dort hei Satan uitdrieven deed. Mooi wat wat hier gesagt wordt. Hier wird eine Lasterung. Kijk hier. Jesus, wir sind bekannt und wir glauben das, dass Jesus muss das Blindstammer gesund mit seiner Kraft oder mit Gott seiner Kraft sein. So hier wird ein Wunder passiert. Einer mag der geht nur Raum, der kann nur reden und der kann nur sein. Dort wird das Wunder, was geworden wird. Aber die große Sache ist, wo wird es geworden? Jesus steht mit Gott seine Kraft, aber die Pharisäer, die sagen, dass dieser, der tut mit Beelzebub oder dem obersten Satan seine Kraft. Wenn wir uns das Bild ein kleines bisschen wieder mitnehmen, und wir würden nu mal an die Pharisäer Glaube bleiben mal von Stolz her. Und dann würden wir Jan und Maria auf eine andere Stelle treffen. Das ist, was der blind und stumm wird. Oder wir würden im Adelgewerk wieder 6 Uhr treffen. Und dann würden wir sagen, dass der Satan, der bovenste Satan hat die gesund gemacht. Ich habe uns ein kleines bisschen vorstellen, was haben wir hier? Das Mensch, der wurde nu mit dem Satan seine Macht, seine gesund geworden, was uns klar merken, dass er hat nu bloß nach mehr vom Satan, als erst hat gehabt, wenn erst was hat. Das ist, was der Glaube ist, das ist, was eine Lasterung ist. So alle Mann, was dort Glaube ist, was die Pharisäer sehen, die wurde diesen Mensch von hier wieder haben, Dollar mit dem Satan geknackt. Ganz klar, nicht? Wenn da wir gesund haben, was dem hat gesund gemerkt. Somehow, sie können dort nicht sein,
oder das wird, wo sie blind werden, dort wann so dann der Urspäne wird, wenn es Zeichen jest, und nu wird de zelfde macht dem hij gezond gemerkt, dat hat een conflict. Blijven bij hem lezen. Zo bij de 25e vers, Jezus wist dat zij dachten. Jezus wist wat zij dachten en zei te aan, jeder Reck dat an sich selbst nicht einig ist, geht zu Grund. In jeder Stadt oder Haus dat an sich selbst nicht einig ist, kann nicht bestehen. So Jesus versucht die Pharisäer hier einfach bloß die Augen aufzumerken. Was je glauben doen, ist einfach zu verstehen, dass je glauben something was nicht schaffen wird. 26, in wann ein Sultan den anderen uittrifft, arbeitet er je in sich selbst. Wo kann dann sein Recht bestehen? Das wird einfach bloß zum Ende Augen aufmerken. Je denken something was einfach zu verstehen ist, dass je im Recht ist. Dann im 27. Vers. En wanneer ik der Beelzebub Sultan uitdreef, der wem drijven jullie zeens die uit. Hier janken we bloß in gedanken bieten doen en dan eventueel weer wiedergaan. Aber Jesus zijn juist uitdrijverie oder Menschen heilen wat hij deed, werden allem nog niet ganz wat veranderd. Because de Pharisäer ihre Jungs oder Studenten, die deden dat zelfs. Wir haben dort keine Geschichte von, wir wissen nicht, was die getan haben, aber sie haben sich hier an den kurzen Zeit am eingeredet, because sie noch allem noch Lehrer sei, dass ihre Jungs oder Studenten, die können auch Geister uitdrijven. So wenn je nu zei, dass ich das uit Beelzebub seine Kraft doe, uit wat van de Kraft doen de junge Menschen da. So das ganze Ding wird in Konflikt. Was die Lieder denken reden. 28. Vers. Aber wann, en hier is dat wat ik lees, aber wann, en dat is wat ik eerst am Anfang meen, wat wann het anders is, wat wann het niet zo is zoals je geloven, wat staan. En dat is waar we ons moeten voor God immer waren en waren opstellen, want we nu God ziet woord horen, dan moeten we ons zelfs uit de steek kunnen krijgen. De Pharisäer moesten zich opmerken, ik weet niet hoe ze deden, maar ze wilden zich moeten opmerken en zeggen, aber wat wann? Weet je, wanneer we in de vertaal zijn manchmal, we hebben irgendwas plannen we vielleicht, oder we bedenken, we bereden ons irgendwas, en dan bij eenmaal dan hebben we nu een eindigheid, dan dit is dan zo het eerste, dit is wat we worden doen, dan bij eenmaal vraagt einer de andere am krans en zegt, aber wat wann? En dat maakt dat we werkelijk moeten worden teruggaan, en oh ja, wat wann? Wat wann? Nou, wat is dit wat wann hier? Wel moet zijn. Vers 28, aber wat wann dort durch Gott sein Geist ist. Wenn die Pharisäer sich an diese Frauen anstellten, oder die Zuhörer sich hier das Tag, wat wann Jesus dort durch Gott sein Kraft getan hat, dann muss der Glaube ändern. Und wenn der Glaube wird ändern, dann jeft Jesus eine andere Person. Wann du en ik weer je was, en du hast gesagt, ja, wat wann? You know, vielleicht ist das David zijn zin. Dan ändert das ganze Leben daran, because nu geloof ik, und dit is wahrscheinlich der Heiland. Oder ik blijf bij mijn lästerische Glaube en geloof something, wat actually niet moet schaffen heeft. En dan wordt het Sultan blijven, de Beelzebub. Aber wat, wanneer durch Gott sein Geist ist, dat ik die Sultan uitdrijf, dan ist Gott sein Recht al ever junt gekommen. Dan zijn je krijgt nu voor je ogen, ga je Gott sein Recht, Gott sein Kraft je zijn. Deze mensen kunnen niet anders, als ze voeren in huis en weder, ze voeren in huis en zeggen, die dat uit dem Beisen. Dus de Pharisäer zeiden, oder sie fuhren in huis en zeiden, we hebben jou Gott zijn Kraft, mank ons je zijn. Mooi voor dat, die geloven, die moest meest met je woord, entweder een of het andere. Dat is niet helemaal dat mensen hier zeggen, ik weet niet van, ik zeg en ik weet niet. Willen zich er niet neerloten, willen zich niet opstellen, voor wat kunnen ze aan je was. 29. vers. Oder wo kann irgendwer in einen starken Mann sein Haus nehmen und seine Sache wahrnehmen, wenn er den starken nicht ausbringen lässt. Erst mal dann kann er sein Haus utplündern.
So, das Vers würde vielleicht sagen, wo passt das da näher? Weil hier ist wahr, wenn wir Gott seine Kraft da haben, dann haben wir den Stärksten da. Wenn wir dem Sohn seine Kraft haben, dann haben wir einen Stärker da. So, da braucht ganz unbedingt, du darfst nicht einen Stärker, dem anderen Stärker. Du darfst einen Stärker mit einem Stärkeren uitdrijven. Und so, hier wird klar, hier hat den Stärkeren Gott, dem habe ich jemand gehört, und der kann alles uitdrijven, was er fehlt uitdrijven. Nu komen we nog aan het tekstvers. En daar is de vers. Wer nicht für mich ist, als jij en mij, en wer nicht mit mir sammelt, der verstreut. Ich will nicht in Einzelheiten gehen nur dem Vers, aber dann kommen wir ans Text. Und er sagt, da werden sagen könnt, die Menschen, wat alle sind, die Menschen, wat alle sind in Lastering verjeft worden, aber die Lastering je in den Heiligen Geist wat nicht verjeft worden. Wer je in den Menschen sehen redet, kann Verjebung kriegen. Aber irgendwer, der je in den Heiligen Geist redet, wird nicht verjeft worden, nicht in dessen Zeit, auch nicht in der noch herkommt. Einfach nur, was hat er gesagt. Das ist ein Text von dir. Kann ich mit YouTube beten, bevor wir wieder in Einzelheiten gehen? Gott, wir beten uns für dich. Wir freuen uns von dir, dass wir können im Glauben auch auf diese Gelegenheit sein, wo du das Wunder deitst und wo du die Menschen das lehren deitst. Wo wichtig dat wird, was sie sagen und was sie glauben deden. Gott, wir beten von dir, dass du uns leiden mit dieser Botschaft. Ich bete, dass du uns reden, zoals du zu anderen Menschen redest. Wenn ich von dir auch hier zie, ich bete, dass ich kann uit der Stich sein. Ich bete, dass deine Geesteskraft wird von dir auch kann frei schälen und dass ich als allein aus den Bereitschaft an deine Hänge wird gebraucht worden. Vorher, wir freuen uns für die Schrift. Wir freuen uns, dass die Schrift uns nicht im Anweiten lässt. Wir freuen uns, dass die Schrift uns nicht in Angst lässt. Wir freuen uns, dass die Schrift auch auf so einem Weg arbeitet hat, dass ich bei einmal mit wähle, weil ich dort lebe, was ich gedacht habe, oder weil ich dort lebe, was die Schrift lehrt. Ich bete, dass diese Botschaft kann ein Segen sein für uns alle, wie immer die hier hat. Amen. Wir hatten gesehen in uns Text, dat zij zeiden dat Beelzebub had het gedaan. Hier wird die Entscheidung zwischen Gottes Kraft oder Satan seine Kraft. Wat die Lastering hier wird, und das ist ons Thema von der die Lastering, oder jij in den Heiligen Geist lasteren. Tim, dat we verstaan hebben wat een lastering meint is, deze Lied, besonders de Pharisäer, die geven dem Beelzebub eine Anerkennung, wat Gott geheerd heeft. Mooi voor dat is krak omgedraaid. Satan kreeg de aanbidding. En zoals zij dat zeiden, dan worden ze niet anders erkannt als de kinderen oder wie immer door over gedacht oder gehoord had. Dan moeten we kunnen dat beeld nemen dat de ouderen weer in een huis gaan en die hadden de kinderen gezegd, weet je wat, van jou kwam Satan, de eerste Satan, en die moet ons noba gezond. Ik heb ons verstellen, dat is een lastering. De Beiser krijgt de anerkenning van dem Gouda. De Satan krijgt de anerkenning wat God al geheerd. En grusel je denk om te denken. Aber sie wird einfach bloß den Weg blind. Das wird die Lastering gegen Jesus oder gegen Gott, wo Jesus sagt, dat für so ein Ding ist das erste Vergebung. Er sagt das hier im 32. Vers. Wer je in den Menschen sehen redet, kann Vergebung kriegen. Ich vertelle Ihnen schon die Geschichte von dem Truckfahrer, was mich fand und fragt, hat ich dem Heiligen Geist gelastet. Das wird seine Frau, das wird ihm sagen, welche Frau. Van de eerste dag zijn einige mensen die leven met deze kwelende angst. Laatste week had ik even een phone met wem te doen. Die leeft met deze falsche ideeën. Dem Heilige Geist te lasteren. Maar ook niet verzekerd, maar hij schoof dat op anderen. We ons van jou einfach bloß mal vrouw. So, wo würden wir dem Heiligen Geist kunnen lasteren? Like Jeff het zond. Und Jesus sagt, dat Jeff zond, wenn du es nicht Vergebung fährst. Wo würden wir dem Heiligen Geist lasteren?
En dan moeten we vielleicht amstellen, wenn je van jou nummerig moet man kunnen vertalen, oder wo je man nobers oder zes voorhand gaan een vrouw, wat wordt een mens doen, dat we worden kunnen zeggen, die heeft dem Heilige Jezus gelasterd. Man kan splautische mensen, da wordt iedereen weer komen en zeggen, oh, hij leeft van een mens, vielleicht een tweede Mal zich wordt tafel laten. Manchmal würde sagen, wenn ein Mensch naar een andere Kirche geht, und jetzt von der Kirche, wo hij getauft ist, jetzt davon weiß, dann muss doch immer eine Lasterung sein. Weet je niet, nee. Dat zijn bezorgnissen. En ik vrees me dat we bezorgnissen man kan zijn. Wo dat op laatste jaar terug voor het mij zei, als hij zich een dag zo zei je geoord had, en hij weer bloß zo dol geweest, dat hij had einfach slechte weer nur Gott gezegd. Hij heeft nu dem Jezus gelasterd. You know, wo would we kunnen weten, like, dit zijn vrouwen wat ik wens, wat we kunnen even een antwoord krijgen. Jan trok voor hij vertelde me, wo hij bezeten was. Ik geloof wat trouble gehad aan zijn trok. En zijn grote aanmoed had hij maar eenmaal einfach bloß naar God gevlucht. Had ik dem Heiligen Geist gelasterd. Dat werd nu zijn kwelende vrouw. Je hebt de Bijbel ons de klaarheid over dit. Ik geloof dit. Omdat du dem Heiligen Geist lasteren kannst, dan moet du dem Heiligen Geist hebben. Ik geloof niet dat mensen wat niet dem Geist hebben, dem lasteren doen. Mensen wat niet dem Geist hebben, en hier kan ik van reden, en ik geloof du kannst ook, maar die kunnen dem Geist ingedrekken, zo zegt het applautisch. En Thessalonica, 1. Thessalonicher, het 5. Kapitel, wenn je in de Bibel doorgaat, in de vers hebben we waarschijnlijk uitwandig, maar 1. Thessalonicher 5, vers 19, da zegt het applautisch, dus dit, ingedrückt den Geist nicht. Op Hochdeutsch dan zegt het, dämpft nicht im Geist. So, dan reden we van something dat de Geist dem mond me. Ik zal me denken, dat zo goed als ik nog aan de jugend werd, als ik me nog niet bekeerd had, dat de Geist de arbeid aan me. Ik had twijfelloos een überzeugung in me dat ik me bekeren zal. En ik ingedrukt dem Geist. Ik hoors niet dan. En ik schoof op hem was. En je know, even dan ging dat storkje je feil ook was. Dat kwam later terug, maar dat wordt een Geist ingedrukt zijn. Dat is niet een lasterung. De Geist, die arbeidt einfach an uns. En 1. Johannes wordt er niet aanbeleid, maar ik geloof het 2. Kapitel, wordt het van schrijven dat we wenn wir so eine Hoffnung in uns haben, dann arbeitet die Hoffnung, dass wir uns reinigen sollen. So dass es die erste Arbeit in uns. Wenn du und ich, und wahrscheinlich haben wir das belebt, und ganz, vielleicht gestern, vielleicht even von dir, aber wo du einmal an die innerlich sperrst, nu habe ich ein Wort gesagt, nu habe ich something getan, was nicht gut wird, ich habe Gott verantwortet, und dann fallen wir uns schlecht. Stel, dan feit we nog doorheen. Ik feit me vielleicht verzündig. Ik weet, nee, ik heb something gedaan wat ik niet had zult. You know, we kämpfen doorheen. We dampfen dem Geist, oder we ingedrecken dem. Aber das ist nicht eine Geisteslästerung. Das ist einfach, wo der Jesus uns leidet. Sei ja ähnlich als wenn Kinder, was ihre Eltern nicht gehorcht haben, die feilen in Gewässer. En die schaffen doorheen, die verzieken zich te versterken. Oder ze verzieken zich een uitreed te vinden, wo we dat wat ik doe. Zodat is een beetje zoals wie met dem Geist ook manchmal kämpfen doen. Is dat een onvergeeflijke zin? Nee. De moment wat we ons opmaken en we horsten naar de Geist zijn stem, dan weer op een vergeving. Krijg je de verloren zijn. Zoals ik al zei, du en ik moeten een beleving met dem Geist gemerkt hebben. Eier wie den moet kunnen lasteren, of verliezen. So dan weten we, nu reden we van mensen wat zich bekeerd hebben. Mensen wat een gemeenschap hebben met God. Mensen wat bekend zijn met God. Hebreeën het 6. kapitel. Die dan sie einfach nachschauen, nog van klaar uitleggen. Want het hier ook dollar van dem Glauben redet. Aber Hebräer 6. Kapitel, dort sagt es das, im 4. Vers sagt es das, dort ist nicht möglich,
die einmal zum Licht gekommen sind. So hier redet klar, das sind Lied, was auch einmal das Licht gekannt hat. Wir lesen wieder, das sagt, in der Himmelsschau wir schmeckt haben, in Unteil Heiligen Geist haben, in Gott sein Gutes Wort in der Kraft aus dem kommenden Welt erfahren haben. Dat zijn die lieden, het is klaar te verstaan wer dat is. Dat zijn die wat bekannt zijn met God. We zongen eerst een van onze leider van wo we met God top gaan doen. So, mensen wat met God top gaan, die kennen God, die hebben zich bekeerd, die weten dat het is de Heilige Geest wat mij geleid heeft tot de bekering. Dat is eerst de Heilige Geest dat ik tot het leven gekomen zie, dat ik vergeving gekregen heb. Dat geloven we. Dat zijn de lied van wat het hier reden is. We zijn aan dat lichtspel. En dat zijn de lied wat dem Geest voor kunnen luisteren. Wij, zoals het hier weer geschreven is, dat zijn die wat eenmaal tot het licht gekomen zijn, wat de hemelskolf geschmeikt hebben, aandeel Heiligen Geest houden, God zijn Gottes woord en kracht ervaren hebben, wanneer die afvallen. So hier hebben we nu het woord, die vallen af. Deze mensen kunnen actually afvallen. We hebben vandaag manche aanzoeken naar leer, of dat is ook veel langer als vandaag, maar dat we zeggen, du kost niet meer afvallen. We hebben een beetje wijs blijven daarvan. Want ik ook niet wel door nu een Einzelheit en dat nemen gaan. Maar hier is klaar, we kunnen afvallen. Hier zegt het, wanneer die afvallen in God den regen draaien, die waren but een frische bekende te brengen. Voor zichzelf hebben die damit Gott zijn Segen nog eenmaal gekriegt en zum Spott gemerkt. So deze lied, die geloofde dat God oder die Heilige Geesteskraft heeft mij geraad. Want we terug worden naar Janem gaan, wordt gezond gemerkt. We weten niet hoeveel die verstaan kunnen. Maar wanneer die dat kunnen verstaan, is het sturen echt. Wie wordt ons bekeerd hebben. En die wil je weten dat echt wordt gezond gemerkt door de kracht Gottes. Door Jezus Christus. En die wordt naar de Nobers gegaan. En die had dat gezegd wat de Farizeeën zeiden. Hij gelast dat. Want ik had het doen over irgendwer. Wat dat moet klaar hebben. Dat ik heb mij bekeerd. Ik had het gesmaakt. Wat de hemelschool was. Ik had hem vrede. Ik had de gemeenschap. Ik had in dat leven geleefd. Maar van daar wordt deze persoon zeggen, dat wat ik beleven deed, dat wordt van Satan. Dat wordt wat bijzet. Dat wordt een heilige geesteslästerung zijn. Dat wordt doen en ik en ons geloven veilig kennen, dat ik heb wat begonnen. Like, dat is een geloofszaak. Heilige Geesteslästerung ist nicht bloß in eigenlijk oder in onverzegd gereed. Dit is een geloofszaak wat ik ga genomen. En doorwegen, want ik nu wil zeggen, ik ga me dan op de grond Jezus Christus dijpeloten en ik ga door een nieuw leven aanvangen. En ik word van jou bij mijn loter komen zeggen, dat is alles bloß van bijzet. Ik neem van jou een andere stich aan. Ik vang een ander leven aan. Mensen worden daar ook kennen teken met mensen worden ze God kennen op irgendwat tafel loten of op irgendeine andere wijze. Maar dat wordt meinen dat ik had hem geloven in Christus gehad en nu geloof ik dat niet meer dat is actually van Satan. Ze ganz omgedraaid. Ik zag God zijn geesteskracht am Spott. Ik zag hang Jezus terug om kruis. Dat is een geloofszaak. Dezelfde Heilige Geest, wat mij en die, over wat de mensen vrede en verzekering geven, dat we God zijn kinderen zijn. En nu wordt deze persoon omdraaien en zeggen, dat is van bijzijn. En de jeft zich aan dem bijzijn te dienen en naar God, of spot God. Dit is werkelijk een lästerung. Een geloofszaak. De vrouw, en we hebben nog een paar minuten tijd, de grote en de witte vrouw, so wat is er je voor? Is er je voor mij en die? Dat du en ik, maar we worden hem juist gelasterd hebben. En ze mensen die leven met de angst, kunnen ze geven, maar we worden hem gelasterd, omdat ik dat wil. Nou, ganz unbedingt nicht. Krijg ze goed als dat een mens zich niet kan bekeren onder de wel, kan ook niet hem juist lasteren.
Hebräer, het 6. kapitel. Mir wird het interessant. Wir worden beschwinden nach de laatste 7, 8. De eerd wordt door de is van God gezegend, dat hij dat volken reinen laat. En die wordt hij gebuut heeft een grote aanschrift. En dan im 8. vers, dat is dezelfde eerd, dezelfde regen en dezelfde God. Over een land dat bloos stachels en disteln draagt en niks weet en es en de je voor een vloeg op te leiden. De grote vrouw was, wo we het kennen dat ik moet hem juist luisteren doen. Ik geloof we hadden ontmoet im 8. vers. Dat is van God zegene dat. God jeft. En over du brukst alles voor die ene distel in de stachel, zegt het hier. Mensen worden zich einfach plus koch, maar loten van juist leiden. Die brukken alles voor zich. Die brukken alles voor ihr vlees. Deze mensen stonen en je voor, over dem zo blind te worden als de fariseer weer. Dat ik het over dem maar eenmaal wil have versmeten. Mir is dit een compliceerd eng van de timer, like mensen worden mijn vrouw zo weit een mens wanneer hij dem juist gelasterd heeft. En ik leef jou. En ik kan ook zeggen dat een mens kan bloos blind geworden zijn en zijn ganz weltlich en ganz kalt geworden. Dat wat God gegeven had, ten zegen, dat hij gebruikt, ten disle in de kruidlote wassen. Zo de wichtigheid is in dit, dat we onze gemeenschap met God eng houden. Dat we in een levende gemeenschap zetten met hem, dat zijn zegen en zijn leiding ons werkelijk kan leiden. Mocht God je redelijk zijn.